De 3 Limburgse tweedeklassers beginnen er een weekje later aan, in het eerste weekend van augustus. Lommel haalde vrijdag uit met 0-7 op het veld van Esperanza Pelt. STVV verloor gisteravond met 2-0 van promovendus Westerlo. Maar toch lijken de Canaries stilaan klaar voor het nieuwe seizoen in tweede klasse. Nog 13 keer slapen en STVV mag ook weer officieel van start. Gisteren oefenden ze tegen Westerlo, dat wel naar eerste klasse steeg afgelopen seizoen. Bij de Canaries werden de titelambities vorig seizoen vroeg uitgesproken. Dit jaar wordt de druk een beetje afgehouden. Hoewel. Ik blijf met hetzelfde. Ik zal me alleen goed voelen als we promoveren. En pas in de komende weken of maanden gaan we kunnen zeggen oké, de ambitie mag promotie zijn of de ambitie mag niet promotie zijn. Pas in de komende weken gaan we dat kunnen zeggen. Maar ik ben momenteel heel tevreden met de kern dat ik heb. En dus als u tussen de lijnen kan lezen, heb je begrepen voor wat we willen gaan. Trainer Ferreira wilde enkele gerichte versterkingen, zoals een echte spits. En die lijkt hij te hebben met Piotr Parsicek. Hij wordt geleend van Charlton Athletic, de club van Roland Duchâtelet. Nee, ik had een gesprek gehad met de trainer hier na de wedstrijd die ik had gespeeld met Charlton. En die gaf me een heel goed gevoel. Dus vertrouwen is voor mij het allerbelangrijkste. En als dat goed zit, dan komen de goals ook vanzelf. Deze week werd ook de komst van centrale verdediger Salomon Nirisarike afgerond en van Pierre-Baptiste Baherlé. Een Franse centrale middenvelder die extra creativiteit moet brengen. Beweegt heel veel, is heel mobiel, heeft een heel goede traptechniek, heel goede passing, heel goede inzicht. Dus dit verdedigersprofiel hadden wij nog niet. Dus ik denk dat het een interessante transfer voor ons wordt. Il y a encore beaucoup de déchets dans mon jeu, un peu trop, mais bon, c'est vrai que j'ai besoin de toucher le ballon. Là, c'est seulement mon deuxième match, mon deuxième bout de match. Donc voilà, il y a beaucoup de déchets, mais c'est encourageant. On va travailler et ça ira mieux par la suite. Het soms erg bitsige duel tegen Westerlo werd na een evenwichtige wedstrijd verloren met 2-0. Toch is het gevoel 2 weken voor de competitiestart goed, maar de woorden titel en promotie worden voorlopig nog niet hardop uitgesproken bij de Canaries. Ik denk dat we niet te hoog van stapel moeten lopen. We moeten rustig blijven en match per match aanpakken. En ik denk dat we niet in de positie zitten waarin dat we grote uitspraken moeten doen. Maar we hebben nog veel werk en we moeten nog veel verbeteren. Maar ik geloof er wel in dat we met deze groep wel iets moois kunnen neerzetten en ook nog veel beter kunnen worden.